De politie had de zware criminaliteit in Friesland een grote slag gebracht. In 1 week tijd waren in 2 grote zaken maar waar zontje vertochten onhouden. Justitie had erbij een soort drugs en wapens ontroffen. Kapmessen, handgranaten en zelfs kalasnikovs die nevens justitie vaak gebruikt worden bij liquidaties. De eerste inval wie een oude tongensje. Onder de Lavendelheide in Drachten wordt Oranje Tonsdioen een man delsketten door de politie. Ze bezieken de man aan te houden in verband met een grote politieactie in het noorden van ons land. Van die operatie werden invallen die in Santjenpan, in Dedemsvaart, Hogeveen, Bijlen, Stadskanaal, Windschoten, Roden, Greens, Marem, Drachten, Ljouwert en op zijn minst 2 plakken in Jesterwoude. Een van de plakken in Jesterwoude is de kringloophal onder de 13 Aprilstraat. Bij de invallen werden 10 mensen gearresteerd, 3 daarvan binnen Friezen. De locaties dat de politie invallen docht, werden in de nacht van Tonsdag op Vreed bewaakt om sporen veilig te stellen. Op Vreed onderzoekt Defensie de plakken met röntgenapparatuur. Zo kunnen ze verborgen rond te zien. 2 dagen later, in de nacht van Sneun op Snijn, baant een grote loods in Jesterwoude voor Slijn aan. Het gebouw leidt vlakbij de kringloophal onder de 13 Aprilstraat. De politie doet onderzoek naar een verband tussen beiden. Joet maakt het Openbaar bekend dat bij de invallen onder andere 3 kalasnikovs, handvuurwapens, munitie, kilo's synthetische drugs, springstoffen, kapmessen en honkbalkneppels vonden binnen. En ik praat verder over deze zaak met Auke Zelderust. Auke, de volgens voor u deze zaak. Ja, een groot arsenaal aan wapens. Het lijkt je wel Amsterdamse taferelen hier in Friesland, want dit is toch heel uitzonderlijk? Ja, dat kerst wel sissen en voornamelijk de hoeveelheid aan wapens en wat er al keer ontroffen is. Daar is de Openbaar Ministerie is daar ook van schrokken en ik spruts van een beetje daarover de woordvoerder. Het meest bijzondere is dat er ook een 3-tal Kalasnikovs zijn aangetroffen. Zijn jullie daarvan geschrokken? Ja, daar kun je wel van schrikken. Want Kalasnikovs, dat zijn hele zware automatische vuurwapens. Wij kennen deze wapens omdat ze wel gebruikt worden bij liquidaties in het verleden. En u zult begrijpen dat we heel blij zijn dat die wapens in ieder geval van straat af zijn. Ja, hoe hebben ze die wapens ontroffen? Dan mag je je voorstellen, dit onderzoek is een heel groot onderzoek. 10-tal rechercheurs binnen maanden dwaanden om het in en oor in kaart te brengen. En ze wisten, uit een signaal kregen ze wel van, ja, dit is een bende, dit zijn mensen die gewelddadig binnen die wapens hebben. En toen hebben ze Defensie vregen om te zieken naar die wapens. En ja, dat is wel heel erg bijzonder, want die binnen gespecialiseerd, zei justitie. Dat heeft eigenlijk 2 redenen. Allereerst is dat geweest om de panden waar wij doorzoekingen hebben gedaan, om die te bewaken. Wij hadden het vermoeden dat er een groot arsenaal aan wapens zou liggen en dat is ook bewaarheid gebleken. De tweede reden is dat Defensie een speciaal zoekteam heeft wat verborgen plaatsen kan traceren. En dat hebben zij ook kunnen doen, want er zijn op meerdere plekken zijn er op die verborgen plekken zijn zowel vuurwapens als munitie aangetroffen. Ja, dat is een hele grote zaak, Auke. Hoe die vertochten, hè? Daar ben ik bezig aan onhouden. Wat ben het alweer van mensen? Ja, er zijn 10 vertochten onhouden, die zitten alle keer nog vast en die zitten in beperkingsstrategie, die mij alleen nog maar met haar advocaat praten. Ek Friezen. Ek Friezen zitten erbij, zitten 3 Friezen bij. En ik heb justitie ook vragen van wat voor man ben dit nou, want als je naar de wapens die ze broeken, eventueel broeken wollen, dan zeggen ze van dit binnen hele zwiere jongens. Daar wil justitie net op reageren, waarom net? Omdat ik zei eigenlijk niks zissen mij over deze vertochten. Maar ja, 1 en 1 is 2, lijkt het mij. Dit weer net de lichte jongens, ik moet zeggen, in het circuit. Ja, nou is dit al gebeurd in Jesterwoude. Nou is er binnen juster ook mensen oppakt in Ljouwert en in Haas. Wat is dat dan van zaak? Ja, dat is een hele oorzaak, maar net minder zwier. En dat alle keer in 1 week. Ik zeg dat binnen zo'n vertachten onder oren uit Ljouwert en Haas binnen oppakt van de motorclubs van Hells Angels en van de onderafdeling van de Hells Angels, de Red Devils. Die binnen oppakt en er is een drugslijn oprollen tussen Friesland en Finland. En er is een transport onderschept vlakbij de grens met Duitsland van 100 kilo amfetamine met een strijdwaarde van zo'n 100.000 euro. Nou, dat is een klap die deze bende tabracht is, dat alle keer in 1 week en dan heeft het oor maar ook was zontje vertochten. Ja, een geweldige boppenslag van politie en justitie. Maar die 2 zaken, staan die dan volslaan los van elkaar?
Wat justitie daarover zei, is dat die losvallen kosteren. Maar wat opvalt is dat we toch de laatste maanden zien dat zware criminaliteit oprukt. Zeker naar het platteland. We hebben 2 weken geleden hebben we een boerderij gehad in Wanswerd werd een drugslab ontroffen is. Nou, deze beide zaken. Dus je kunt je voorstellen van ja, er wordt wel zijn, hier is ruimte op het platteland. Je kunt in stilte dus criminaliteit bedrogen. Dat zouden mij te krijgen hebben. Ja, een nijbreedplak van criminaliteit hier in het noorden. Dat zou zo zeker kennen, ja. Ja. Dit kunnen we al je net losje van de oorstelling van de nieuwe officier van Justitie, Diederik Grijven. Want die had gelijk bij zijn oorstelling ook onjoen van hij wil ondermijning aanpakken. Wat is het eigenlijk, ondermijning? Ja, hij moet dat aanpakken. Hij heeft 2 speerpunten. Een ervan is ondermijning. Nou, dat had ik met deze zaken te krijgen. Want als juist werd dit al gebeurd in loodsen, in workerijen. En ondermijning is dat de onderwereld in contact komt met de bovenwereld. Dus er heeft vergunningen nodig, er heeft transport nodig, er heeft loodsen nodig voor criminele activiteiten. Dus voor illegale activiteiten heeft legale zaken nodig. Als inderdaad wat ik zeg, transportgebouwen. En die komen bij elkaar en dat neem je ondermijning en dat wil de haatofficier van Justitie aanpakken. Ja, en hij is nou maar correct en jij hier is hij nou uitgezet in zijn nieuwe functie. Dit is dan misschien wel het topje van de ijsberg, of net? Nou ja, daar liep het wel op. De politie heeft me ook verteld van, dat ze nog meer aanhoudingsverwachtje, want het binnen grote onderzoeken maar neigingen dat er al maanden aan werken wordt om dit soort onderzoeken. Ik met speciale observatieteams om alles in kaart te brengen. En ja, het is een speerpunt van het Openbaar Ministerie en dat doch nou vertuten lijkt het wel. Oké, dankjewel Auke.